zelf geen rode duit. Hij is en blijft een echte vriend, een echte vriend. Ja, dat is daar een Wijsterplein. Oh heer, ik zeg, jou nou, hoe man. Ja, maar ja, toen kwam het er. En ik kwam maar op zaterdag en ik dacht, wat is dat? De hele familie steeg hier te zien. Ik denk, dat is wat. Ja, nou ja, doe ik het wel trouwens. Hey? Het is een spultje. Ik ben hier, ik had me opgericht en met oprichten, daar is net iemand mee van hoor. Daar net iemand mee van. Mijn kameraden ben al voort en ik heb iemand naar de oren. Dat ik blind lindig oorblind en papke bij over. Maar je doet later, dan ik bij papke. Maak je een wat talkleer, dan maak je wel lintjes, zetten we eraan en mooi op. Ja. Kunnen zaterdag gaan we uitleven. Nou, ik ken Harm al 50 jaar. Ik ben van een week 64 jaar. En hij wordt 9 weken 84. Maar het is eigenlijk zo, we gaan eigenlijk een staren gewoon ben we aan het doorrennen. We rennen nu snipperdagen, zei ik dan maar. Ja. En Harm vooral. Maar we bouwen al lang binnen, daar we houden nog wel even vol. Maar ja, zo, we hadden eigenlijk nog een paar andere jongens bij die dus wel helpen. Ja? De oude Bosma en Taken Hiemstra, die ben er net, maar die had zo lang net mee rond als Harm en ik. Maar die jongens helpen ons eigenlijk een prat. Maar dan krijg je ook net als een maltjes meer, een maltje of wat water. Maar op man kreeg je nog wel eens een berenburgje met wat cola. Cola, een busje, hè? Busjes, die hadden speciaal voor hem hier in de kantine. Zeker 5, 6. En had er net met mij, dan neemt ze mij in de boes en dan had er zaterdag ook nog in. Bij Studio Sport. Dat is toch mooi, hè? Had het zak in. Als het het best, vind ik er echt niet meer aan. Ik hoop net als bij mijn wijgeest, maar dan is het alles op. Harm, ik vind jou een geweldige kerel. Ik ga een prut mij maken hier bij VVT. We hadden jaren een prut mij maken. Ik hoop je dat we nog jaren mijn gaan werken kennen in prutte soms en harmonie. En dat we dit hier bij VVT bij de 4e klasse mee. Ik zal het even zien, het is aan VVT. We zijn hier een kwartier voor 12. Ja, met een bak, ja. Koffie is klaar, hè? Ja, We gaan om een bakje. Nou, staat over te horen. Ja. Hier bij u. Ja. Ja, dat is allemaal lekker, hè? Ja. Mooi, jongen.